Het voorjaar is in volle gang en dus ook de aspergetijd. Het aspergegilde Pelemaas zette lokale helden in het zonnetje. En ook vandaag. Hij is al sinds het Kesselzwembad door vrijwilligers over is genomen 27 jaar geleden erbij. En hij verzet als stille kracht veel werk. Zo werkt hij veel in de tuin en pakt hij iedere klus aan die wordt aangedragen. En hoewel hij liever niet in het zonnetje gezet wil worden, vindt het bestuur van het zwembad in Kessel dat Geert Peter het verdient. Een vrijwilliger puur sang. En daarom wordt Geert in het zonnetje gezet door het Aspergegilde. Beste mensen, goedemorgen allemaal. Mogen ik even uw aandacht. We zijn van het Aspergegilde, Pelemaas. En wij hebben ons voorgenomen om dit jaar een aantal lokale helden in het zonnetje te zetten. En nu hebben we ons laten vertellen dat jullie heel veel vrijwilligerswerk doen over het zwembad. Al meer dan 25 jaar zorgen dat dat weer in gebruik kan leren en dat het gebruik kan blijven. Dus dat is geweldig werk wat jullie doen voor de gemeenschap van Kessel. En er is er een bij die zich altijd inzet, alle klusjes altijd uit en altijd beschikbaar is om je te helpen. En dat is Geert. En daarom willen we heel speciaal Geert vandaag in het zonnetje zetten. Geert, we hebben dit speciaal uitgekozen als vertegenwoordiger van deze club vrijwilligers. Dat is het al heel lang, hebben we begrepen, al meer dan 25 jaar. En de zon schijnt, dus wat is er idealer als bij zo'n zonnig weer iemand in het zonnetje te zetten voor al dat vrijwilligerswerk wat toen de afgelopen tijd gedaan is. En we zien van de aspergegilde. Asperges, het gilde heeft ook wat met asperges te maken. Asperges is lekker, maar ook heel erg gezond om te eten. En daarom hebben we een verrassing voor dich meegebracht om dich ook lekker van de asperges te laten proeven. Ogenblikskeer. Geert, dit willen wij de Geer aanbieden. Hij zet alles in om een keer heerlijk asperges te eten. Er zit een glas wijn bij, er zit ook nog eens een keer een strippenkaart in. Die komt van onze vrienden van het Gilde. En die strippenkaart kent ze mij in de horeca ze straks voor open zien. Op een aantal plaatsen een lekkere kop koffie gaan drinken met die vrouw. En er lekker wat bij nemen nog. Met heel veel plezier willen we dit namens Aspergegilde Pelemaas aanbieden. En ik zou zeggen, geniet ervan. Gaan we het een beetje op afstand doen? Maar ja, ze zeggen wel dat ik 25 jaar als vrijwilliger ben. Ja, ik heb de jaren nooit geteld. Ik ben begonnen met bandkestrekken, s'avonds van 6 tot 7. Dat was toen nog tijd nog 6 dagen in de week mogelijk. En dan bleef er na het zwemmen nog wel eens mij een hekje of een perkje liggen. En dan begon ze gewoon langzaam te klussen. En de jaren die verstreken zo snel. Nu zwem ik wat minder, maar heb ik ook wat meer tijd voor vrijwilligerswerk doen. Geweldig, geweldig Geert. Maar hartstikke bedankt voor de attentie. Ik wist niet dat het zoiets gedragen had, dat anderen wisten wie lang de Jezus is. Nou, kijk eens aan. Ik zou zeggen, geniet ervan en dat ze dit werk nog heel veel jaren mogen doen. Ja, dat zou wel ja? oké. Oké Geert, Dank u wel. best hè. En alweer een lokale held die in het zonnetje wordt gezet. Over 2 weken opnieuw een uitreiking van een heerlijk aspergepakket. Graag tot dan!